Laat ik maar eerst een idealistische veronderstelling aan Dichelen mappen. Het COP is dan wel tijdens zomervakantie, maar het is hard werken. Zo, nu dat duidelijk is, vertel ik jullie graag hoe ik het heb ervaren en waarom je absoluut met COP Indonesië mee moet gaan. Hoi, mijn naam is Christian Sluis en ik nam deel aan het Community Outreach Program van 2011. Het avontuur begon voor mij begin juli in Surabaya, met de kennismaking van een team. In mijn geval zou ik samen met 4 andere Nederlanders, 5 Koreanen, 2 Hongkongers en 8 Indonesische studenten in een dorp verblijven. Met dit team deden we allerlei leuke teambuilding oefeningen en bespraken we mogelijke plannen voor het project. 2 dagen later werd de ervaring een stuk avontuurlijker, toen we eerst in bussen en vervolgens in jeeps naar ons eigen dorpje gingen. Zelf had ik mij het dorp iets primitiever voorgesteld, dus dat viel mee. De meeste mensen verdienden hun geld met het kapothameren van stenen, om deze kleinere stenen op de markt te verkopen. Onze projecten, na enige onderhandeling met de dorpsoudsten, werden het aanleggen van een brug en het opknappen van het schooltje. Het werk aan de brug was iedere ochtend samen met wat dorpelingen, en dat was dan het uitgraven van de waterweg, het metselen van muurtjes aan de zijkanten, het sjouwen van stenen en het egaliseren, in dit geval gewoon aanstampen, van de grond rond de brug. Na een pauze en lunch gingen we vervolgens aan de slag in de school, waar de kinderen al om 12 uur uit waren. Aan het schooltje moest flink wat gebeuren. In alle lokalen moesten de muren worden geplamuurd en opnieuw worden geverfd. De stoelen en tafeltjes werden minder gammel gemaakt. Ditzelfde gold voor de bibliotheek, waar ook nieuwe boekkasten kwamen en een nieuwe deur. Dit was een ambitieus project, maar dankzij een strakke planning en goed teamwork hebben we het afgekregen. Halverwege de middag ging een wisselend team terug naar het dorp voor de non-physical activity. Een activiteit voor dorpelingen. Meestal was dat Engelse les of spelletje voor de kids, maar ook een gezondheidsvoorlichting voor iedereen. Na werk aan het schooltje was het tijd om te eten en op te frissen. Heerlijk om buiten, na zonsondergang, in een hokje met een mandi, Indonesische douche, koud water uit een bakje te scheppen en over je heen te gieten. Natuurlijk was het niet altijd even leuk en gemakkelijk. De communicatie verliep moeilijk, aangezien de meesten vanuit hun cultuur heel bescheiden en conflictmijdend zijn. Ze zullen je dus niet snel tegenspreken in een vergadering. Op die manier mis je hun input wel en krijgen zij daarop het gevoel niet gehoord te worden. Daarnaast was er ook nog de taalbarrière, die grotendeels uit verlegenheid bestond en enkele keren ook aan gebrek aan kennis van de taal. Verder was mijn mogelijkheid tot communicatie met mijn gasthouders dramatisch beperkt tot zeggen of ik al, suda, of nog niet, belum, had gegeten. Gelukkig kon mijn Indonesische huisgenootje Erik voor Koreaans huisgenootje Cliff en mij de belangrijke dingen vertalen. Om 5 uur 's ochtends klonk de oproep van de moskee naast mijn slaapkamer. Om eerlijk te zijn, wendde het wonen naast de moskee best aardig. Beter in ieder geval dan om iedere ochtend om 7 of 6 uur aan het ontbijt zitten. Tijdens het project heb ik zelf 5 dagen en 8 in het ziekenhuis gelegen, geveld door een keelinfectie. Gelukkig verliep dit herstel prima, mede dankzij de goede begeleiding van Bob, Joen en Erik. Naast deze minder leuke ervaring waren er ook zeker wel hoogtepunten. Wat ik geweldig vond, was het zwemmen bij de rivier, om bij te komen van het harde werk. Na een week was dit plots de traditie geworden. Ook de wilde manier van verjaardag vieren is onvergetelijk. De Indonesiërs binden de jarige aan een boom en maken hem smerig met ei, meel, ketchup en wat al niet meer. Op een dag organiseerden we een barbecue voor het hele dorp. Ik kijk terug op het geheel als een positieve en leerzame ervaring. Ik was ook heel goed voorbereid door de begeleiders in Nederland, dus dat hielp enorm.
Deze voorbereiding betrof een aantal meetings met het Nederlands team voor kennismaking, groepsbinding en heel veel informatie van de begeleiders over de cultuur, de problemen die zich in het verleden hebben voorgedaan en praktische zaken over het aanvragen van het visum. Ik ben al eens eerder voor vrijwilligerswerk naar de Filipijnen geweest, wat qua cultuur redelijk veel op Indonesië lijkt. Dus de cultuurschok was zeer beperkt. Ook de eenvoud van het leven daar en de financiële armoede waren niet nieuw. Toch zal deze ervaring van COP in Indonesië me voor altijd bijblijven. Omdat ik weer opnieuw ben herinnerd aan een aantal belangrijke dingen. We werken om te leven, niet andersom. Eenvoud werkt bevrijdend en rustgevend. Tja, ik kon moeilijk de hele tijd op Facebook zitten in het dorp. Relaties zijn enorm belangrijk. Bovenal heeft het project bij mij een liefde ontwikkeld voor Indonesië en de mensen daar. Ook al hou ik zelf niet van pittig eten en zulke warme temperaturen. Het heeft me laten zien wat de kracht van teamwork is. En heeft me ook een flink groep nieuwe vrienden en familie opgeleverd. Mijn tip? Wacht niet langer, schrijf je in en ga dit schitterende COP-avontuur tegemoet. Kita tak hidup masing-masing, ingatlah hari.